Ik ben zo'n kreutzer, dat ik een Schoutfurt ben. Die steht nog immer touwens goed. Op 8 februari vond bij de Bieshof in Geleen de 48e uitreiking plaats van de Piet Giesberts herinneringsmedaille. Deze medaille werd jaarlijks door de Schoutfurter toegekend aan een persoon, vereniging of instelling vanwege zijn of haar verdiensten voor de Limburgse gemeenschap in het algemeen of voor de vasteland of Limburgse tradities in het bijzonder. De uitreiking vindt plaats voorafgaand aan het Prinsenbal. Dit jaar houdt Jos Kremers de eer om deze medaille te ontvangen. Ja, leef lu. Zo. Voordat we natuurlijk van allerlei lu welkom gaan heten, zijn de steunliefheur nog niet ganz compleet. Als het goed is. Oh. Moeten natuurlijk nog de PG-drager naar voren komen. En ik hou graag een buitenmaster als opmaas voor de PG-dragers die vandaag aanwezig zijn. Harmonies Cecilia, Jean Reits, Vastelavondspoor, Dictaat PV, Soos van de Baan, de heer Wim Vossenbos, Ben Erkens, mevrouw Ursula Wijnen, de heer Jan Fransen, de heer Henny Boks en het Raaf. En dan uiteraard de man die het vanavond om gaat, Jos Kremers. En dan biedt maas en opmaas voor Jos Kremers. Ik zou zeggen, gang lekker zitten. Lief Schoutfurtennekes, hartelijk welkom op deze avond waar we de 48e Piet Giesberts herinneringsmedaille uitreiken. En uiteraard een bijzonder welkom aan Jos Kremers die straks die mooie medaille in ontvangst gaat nemen. Welkom. En natuurlijk zijn vrouw Monique en natuurlijk zijn Kenjer, Floor, Lars en Tom. En dat zien we blij. Welkom ook natuurlijk de verenigingen die de moeite hebben genomen om hier te komen. En een bijzonder welkom aan onze ereleden, oud-prinsen, het broederschap, onze dames, de dansmariekes en iedereen die vergeten bent. Maar voordat we aan het feestvolle gebeuren beginnen, is het, of liegt het me gepast om even een kort moment van stilte te hebben voor twee PG-dragers die overleden zijn dit jaar, Pierre Knaus en Jan Vermeil. En niet alleen dat, ook ons PG-commissielid Thij Simons, die vorig jaar overleden is. Dus graag een moment van stilte. Dankjewel. Ja, dankjewel. En dan moeten we natuurlijk heel even beginnen met de liefspreuken van onze prinsen. Dan zit ik Mika heel angstig kijken, want de vorige keer wie je dat vroeg gewoon erom vergeten. Dus Mika, best er nu aan klaar voor, alsjeblieft. Vastelavond kan ze niet leren, dat zit er geen bloed.
Als Hollingen weegt dat maar al te goed. Al vroeger kreeg ik de kriebels alleen al bij de gedachte van dat vastelavond virus hebben gekregen. Die zelfs van de mam. Als jeugdprins Mika, gooi voorop met de jeugdraad van 11. Maak spaas en veel plezier en de rest het komt vanzelf. Schoutvotten, Allah! En dan natuurlijk hem, ten eerste. 31 jaar geleden ging mijn pap voorop. Maar nu zit echt de kloesengel in Zuider te kop. Voorlopig een voetbalschoen aan mijn been en kneup ik geen pul, maar de vaste laven aan een. Schoutvotten, Allah! Dankjewel, heren prinsen. Dan wil ik nog her vragen of de raad en de prinsen en de buitenmassers opmars krijgen. En straks bij de uitreiking komen ze weer terug. Ja, dankjewel. Een groot gebruik bij de uitreiking van de Piet Giesbertse herinneringsmedaille is om een klein stukje geschiedenis van de vereniging te vertellen. En ik wil dat dit keer doen met een beetje beeld, met dank aan de heemkundevereniging bij deze. En daarvoor pak ik de microfoon, want ik ben zelf een leerkracht en ik moet lopen als ik vertel. Dus ik kan niet achter dat ding blijven staan. Nou, de schoutfoto, Piet Giesbert, die een foto uit 1962 met de tweede prins gehad hebben, Frans in het Panhuis, met twee belangrijke personen uiteraard. Lambert de Rey, wat de eerste prins was, en Piet Giesbert, 1891 geboren in Maasbree, wat de eerste president was van de schoutfoto. Als we dan terug in de tijd vliegen, nog wat meer terug, dan zien we een oude foto van Café Het Kluuske van Oetbader Lijn Schmeets. En dat tegenover uiteraard het Kluuske, waar de vereniging is opgericht 16 januari 1960. En de eerste raadsleden van de vereniging, dat waren de voetballers van de Werther Boys. En ja, de eerste die natuurlijk met de scepter rondliep, dat was Lambert de Rey. Hier zien we hem in 1961 met prins Chaud-Denische Veron van de Vlarissen. En daarna zien we uiteraard Piet Giesbert tot en met 1965 de eerste president was. Prachtige foto's, vind ik zelf. Ja, en uiteraard medailles. Medailles en nog eens medailles. Die horen bij de vastelavondsvereniging. Hier zien we de allereerste medaille uit 1960, volgens mij met de hand geschilderd. En inmiddels hebben we een zwaan, althans we, ik niet. Dat is ook chic, maar de raad heeft een mooie grote medaille om. En er zijn ook ontwerpen geweest die gaat minder goed gelijk zijn waarom dat is. En ik hoef niet te vertellen waarom. Want dan houden we namelijk met 2 duetswalen om de nek gelopen. En uiteindelijk is het deze medaille geworden. Oké. En dan, ja, de schoutfoto, hoe komt dat vandaan? Dat mag eigenlijk wel duidelijk zijn als ik het daar gezegd heb. Dat heet de Vodvol-schout. Wat we hier zien is een foto uit 1957. En dan zien we in het midden zien we het Kluus gestaan. De Frans Ereslaan, de Kloes en de Daalstroot en verder helemaal niks. Want dat is namelijk het gedeelte van Zuid wat toen een aanboer was. En dan zien we dat het inwonersaantal enorm stijgt. Dus jullie moesten uiteindelijk een hypotheek gaan pakken, houden heel veel schout. Dus die houden de vat vol schout en zo doen de schoutvatten. Deze foto leert dat in 1 oogopslag zien. En dan hele belangrijke jaren. Ik wist dat zelf niet, als ik eerlijk ben. 1963, 1964. Want toen zijn heel veel tradities gekomen die we op dit moment nog steeds hebben. En dat is wel zo aan. En daar heeft Piet Giesberts onder andere ook voor gezorgd. Wat is namelijk gebeurd? We hebben Groen-Jetskes gekregen in 1964. En waarom verschiet er nu SV Kluis? Want SV Kluis is ook in 1960 opgericht. Ook in het café.
café, wat we net ook al genoemd hebben. En Leij Smeets Oetwater wordt de eerste keeper. En ook die houden de kleur groen. Ik weet niet of dat echt toeval is, maar het liep me niet, want een van de oprichters van de voetbalclub wordt ook Lamberderie. En het schone is trouwens dat de kleindochter van Lamberderie dit jaar jeugdprinses is in Zusteren. En we gaan volgend jaar, dat is een beetje laat. We gaan volgende week naar Zusteren toe om haar te feliciteren. Wat nog meer, de Heremiet ging open in 1964. Daar is al veel over gezegd. Helaas is de Heremiet niet meer, maar de herinnering die blijft uiteraard. Verder, Dans Mariekes, die gedaan in het midden zit staan. Vanaf 1963 en Dans Mariekes hebben we nog steeds. Nou, met recht nog steeds. 17 stuks op dit moment. Van jong tot al wat ouder. En dan iets natuurlijk wat we nog immer doen. Dat is een bezoek brengen aan ziekenlui, aan hulpbehoevenden. En destijds in 1963 gebeurde dat voor het eerst in het Barbara ziekenhuis. En dan gaan we nog immer, elk jaar gaan we naar het oude ziekenhuis, noem ik het maar even. Het is niet meer helemaal het oude ziekenhuis. Maar daar gaan we nog immer naartoe. We gaan ook nog immer naar de Bunderhof. En we brengen ook nog immer fruitmandjes bij de lui toes. Dat is een gebruik wat we in eer houden. En dan een plek waar momenteel niks meer te zien is. Dat is een braakstukkend grond. Dat ligt tussen de Europaflat en de nieuwe Bunderhof. Daar heeft namelijk de oude Bunderhof gelegen. En de Bunderhof bezoeken we nog steeds. Maar een van de eerste bewoners van de Bunderhof, dat was namelijk Piet Giesberts. En die heeft door het ganse ontspanningsleven op zich genomen. En dat is er eigenlijk blijven doen, totdat er is overleden in het ziekenhuis. En daarom heeft die plek wat nu leeg is, heeft voor mij toch wel een bijzondere betekenis gekregen. Ik heb daar nooit bij stilgestaan. Maar dat vind ik persoonlijk heel mooi om dat allemaal terug te lezen. En dan iets wat ik gevonden heb tussen de spullen van de Zoutvoorten. Dat is namelijk het bedprentje van Piet Giesberts. Dat uiteindelijk overleden is in 1970. En dat bedprentje, als je dat goed eens lezen, dan snap je precies waarom we de Piet Giesberts herinneringsmedaille uitreiken. Namelijk een man zoals er weinigen zijn, staat erin. Er staat in een niet te temperen energie. Hij bleef doorgaan tot het einde. En ik heb toevallig van Harry Oud-Prins gehoord dat er op zijn sterven in het ziekenhuis zijn handje omhoog tegen en zei: en hier gaat Pietje naar de kloot. Dat heeft er letterlijk gezegd. Ik citeer dat, hè. Ja, dat staat genoeg over de man. En wat heel belangrijk is vergeten zullen en kunnen we jou niet. En dat is ook natuurlijk een van de redenen waarom we de Piet Giesberts herinneringsmedaille hebben. Om zijn gedachtegoed, alles wat hij deed voor de lui, om dat levend te houden. Ja, wat ik al zei, er staat in organisator van het hele ontspanningsleven. Ja, dat is iets wat we bij de vastgelovingsvereniging uiteraard ook doen. Alhoewel het niet altijd even ontspannend is om het ontspanningsleven te organiseren. Maar dat is gedaan. En dan een stukje van hemzelf. Ik heb maar één wens voor jullie. Mogen jullie echt eensgezind en hartelijk met elkaar blijven omgaan. En leven zoals jullie dat deden toen ik er nog was. Dan zult jij ook plezier mogen blijven hebben in het leven. Zoals ik dat gehad heb. En dat is volgens mij zwaar. We moeten er samen gaan van maken. En dus niet elkaar de cup inhouden. Wat veel te veel gebeurt. En daarom dus de Piet Giesberts herinneringsmedaille. Hier een foto uit 1983 volgens mij. En ook 84 zit. Ik heb een spiekblaadje, maar ik denk ik doe het swimmen. 84. En de Heremiet nog met Nul Smeets, de derde president, dat nummer 3. Ik ben nummer 7. En dat hebben we dus nog steeds. En nu in deze prachtige locatie. En dan gaan we terug naar het heden uiteraard. Want dit jaar is uiteraard Jos Kremers in de beurt. En over een half uurtje zal ik Jos persoonlijk een toespreken. Dan zal ik vertellen wat er allemaal in uitgesproken is in de jeugd. Dan wil ik Ger vragen aan de twee zonnen om eventjes de spullen te verplaatsen naar je achter. En dan gaan we uiteraard naar onze Dans Mariekes.
Want zoals ik al zei, ik moet nog even de tijd volmaken. Nee. Want zoals ik al zei, we hebben dansmuziekjes. En we hebben een seniorengroep, we hebben een miniorengroep, echt de hele kleintjes die er pas bij zijn. En we hebben een juniorengroep en we hebben nog een duo. Dus vanavond 4 dansen te zijn. En helaas zit hier Anne, die is helemaal geblesseerd. Die wou eigenlijk ook willen dansen. Maar dit gaat helaas niet. Ik ga het anders oplossen, want we gaan natuurlijk niet wachten. Dan kunnen ze rustig gaan klaarstaan. Ik ga eerst maar een toespraak doen. Ik heb het goed genodigd. En ik wil hier als eerste de heer Verbucht, de LVK-voorzitter, naar voren hebben om een kort woordje te spreken voor Jos. Dames en heren, beste Jos, je weet het niet, dames en heren, maar Jos Kremers is het allerbeste LVK-bestuurslid wat we hebben goed geleerd. Nou zou ik zeggen, dat is eigenlijk wat ik heb op Marijnen, maar hij ook net zo eigenlijk het allerbeste bestuurslid moet Heerlen, moet Venray, moet Ruimken hebben, want toch wel hebben we er ook in het bestuur. Jos Kremers, ik kreeg de vraag of ik tegen je toespreken en daar heb ik geen moment over te twijfelen, want we kennen elkaar inmiddels een kleine, nou het zal het zien, 18, 19 jaar, samen in het bestuur. En ik denk, dames en heren, dat je het met begin zult zien dat Jos een hele aardige, vriendelijke, immabele, goedlachse, deskundige, betrokken, ervaren bestuurslid is. Nou, kom er nog wel eens overheen, voorzitter, straks. Ik zeg dat niet voor niks, dat het ook echt hoog is. Je zult allerlei dingen van Jos Huren verdoven, maar ik zal er misschien nog even iets aan mogen toevoegen. Want je weet niet alles van hem, ik wel. Hij heeft me goed verteld, het verhaal zal ik ook niet verteld hebben, dat ik een keer van vakantie terug kwam uit Frankrijk, samen met Monique. Hij de hele dag hij is gereden. En op een gegeven moment dacht ik, nou, ik zal wellicht, haal ik het niet meer op Frans naar Lentrie, dus ik pak onderweg een hotelke. Dat is 12 voor. Hij zegt tegen de man van het hotel, weet je wat, maak me nou vlug wakker, morgen vlug, want dan zien we weer iets genoeg in Geleen. 6 uur is wakker, vlug wat hij moet betalen. Hij zegt 350 euro. 350 euro zit, Jos, ik heb 6 uur geslopen en dan moet ik 350 euro betalen. Dat is het mensen, dit is een hotel, dat is een jacuzzi, een zwembad, een sauna, een massage, een bar, dat is allemaal erin. Dus daar heb ik helemaal niet een beroep voor gemaakt. Dit is hoe zitten bij Esther en je had het kindergebroek. Jos de pakt zijn portemonnee, legt er 100 euro neer en de man zegt, dat is 250 euro te weinig. Ja, zit hem, maar die 250 is voor het vrije met mijn vrouw. Dan zit hem, ik heb helemaal niet tevreden met die vrouw, die heeft maar zijn waaster, ik had dat met kunnen zien. Jos is immers, beste mensen, de verenigingsman is in hart en nieren. En wij hebben hem als bestuurslid van het LVK leren kennen als immers die een heel goed gevoel heeft voor het eindelijk kan in stand houden van een traditie. En aan de andere kant kijken die ze toch in die traditie die liefst ontwikkelen. Want een traditie die kan eigenlijk alleen maar goed bestaan, blijven voorbestaan als ze ervoor zorgt dat het ook met de tijd metgaat. En als ze maar ervoor zorgt dat een paar dingen die heel erg belangrijk zijn, dat die ook daadwerkelijk in die traditie metwerken. Maar voor het LVK is dat bijvoorbeeld dat voor iedereen het hoogste podium in Limburg te bereiken moet zien. En dat er doorstroming is. En dat het volk zelf men kan beslissen. Dat het niet iets is van een aantal domo's, maar dat het echt gaat om de vasteloosmuziek zelf. Dat is iets hoe Jos heel uitdrukkelijk verstaat. En hij zorgt er ook met al zijn werk, wat de leeft ook niet direct de machinewervers uit, dat dat ook altijd goed voor elkaar kunt. En hij weet inmiddels als bestuurslid dat het ook belangrijk is om van tevoren goed na te denken op allerlei dingen die kunnen gebeuren. We gaan volgende week naar Maastricht. Over een week, over deze tijd, dan barst het los in het MEC. En we hebben, toen we die keuze gingen maken voor het MEC, hebben we van tevoren zitten denken, we moeten zorgen dat het een grote zaal is, dat er ook, als er het gebeurt, er nog altijd meegeschakeld kan worden. En laat het nou net dit jaar ook weer nuttig zien. Want Jos heeft best de kaarten te kopen en blijkbaar is er iets niet goed gegaan en hij wil met 700 meer kaarten meer verkocht.
Hij heeft tot middernacht doorgewerkt en oorlog erdoor en hij maakte het voor elkaar en hij zorgde uiteindelijk dat het allemaal goed geregeld was. Qua vergunningen, al die boze mensen die in hele korte tijd eigenlijk toch weer goed geholpen zijn. Dat is, dames en heren, Jos de Voethoed, MSD, van elk probleem toch gauw een kans maakt. Hij zorgt dat er gekeken wordt wie we met elkaar het viertje, want zo willen we het met elkaar nemen, hoe dat zo goed mogelijk gevierd kan blijven. En dat duidt al jaren en ik hoop dat ze dat ook echt jaren doen. We hebben ons voorgenomen als dit stopt, dan stop ik ook, dus de kist is stop. Dames en heren, wij zijn ontzaglijk blij en wij gunnen hem van harte dat hij deze onderscheiding kan krijgen. Ik huur dat Piet Giesbers uit de gemeente Peel en Maas komt. Volgens mij komt de burgemeester daar ook vanaf. En die komt er zelf ook vanaf. Wat komen er toch beroemde mensen vanaf, hè jong? En Piet Giesbers is ook, dames en heren, de naamgever van de reddingsmedaille, die uiteindelijk ook nog de vrouw gegaan is, heeft ook goed geleden, die ervoor gezorgd heeft dat het LVK daadwerkelijk is opgericht. Berthe Paulussen, we hebben de beker nog heel genoemd, die heeft eind jaar voordat het LVK gesticht is, ook de medaille gekregen. We zijn in een heel illustre rijtje terechtgekomen met Beppe Kraft, met Pierre Knaus, met Frans Steunens en Jos Kremers van het LVK, dames en heren. We gunnen het van harte. Er is tegenwoordig wel veel onderscheidingen. Ik ga niet nemen de show lopen, want anders is het slechtste LVK-bestuurslid zoet geleden. Maar dat zal ze niet doen, want toch is hij veel te bescheiden voor en toch is hij veel te betrokken voor bij dingen. Van harte proficiat, geniet ervan. De eer is van harte gegund. En ik hoop dat we nog lang met elkaar het viertje samen mogen organiseren. Dank u wel. Als je heel even wacht, want je hebt de moeite genomen om hierheen te komen. Dus niet neven de deur. En daarvoor willen we Ger de jaarorde 2019 van de Schoutvotte aanbieden. Nogmaals, hartelijk dank. En dan staan ze klaar. Nee. Ger Butemans als opmars voor de senioren dansmariekes.
opmars voor onze senioren dansmariekes. Ik ben zo van ben, die zijn dan immer van de school. Ik ben zo blij dat ik de liefde die ken, dan heb ik nooit ik zo niet goed. Ik ben zo blij dat ik een zout van ben. Ja, dankjewel. En dan gaan we door met onze minioren die klaarstaan. De scherven naar opmars voor onze minioren dansmariekes. Even high five. Goed gedaan. En een opmaarscherf voor onze minioren. Ik ben zo trots dat ik een zout ben. Die zijn dan immer van de school. Ik ben zo blij dat ik de liefde die ken. Dan heb ik nooit ik van En dan zijn we nog niet klaar met dit geweld, want nu komt de volgende groep en dat zijn onze junioren. Dus weer een buitenmars als opmars voor de junioren.
Ook fantastisch. En ik heb natuurlijk niet toevallig gezegd dat dit het uithangbord voor de vereniging is. Prachtig, en dat al vanaf 1963. Ja, zo oud zit jij nog niet. Goed. Ik ga graag een buitenmars als abmars voor onze juniorendanspoliekers. En dan kunnen de heren van de Hoort even alles weer netjes terugzetten. Ik ben zo kreuzer tegen Schoten, die zijn nog helemaal van de school. Ik ben zo blij dat ik de leer die ken, dat heb ik voor die vriend. Dat komt dadelijk. Zo. Ik ga graag de volgende spreker naar voren. Ivo Smeets, ook nog raadslid bij ons geweest. Ook Ivo gaat een woordje spreken. En dat deed hij met veel plezier, heb ik gezegd. Dankjewel, Dave. Ja, Jos, zieker en schoner, als wat je net hebt gezien, wordt het niet. Hier zijn de mannen van de rest van het bestuur, maar ik zeg het natuurlijk niet. Namens Begelein. Samen met Jeroen, Frank en Peter en Roel willen we natuurlijk her een woordje tot u richten. Normaal beslist natuurlijk degene die altijd voorop gaat namens de MP-feesten. Ik ben dat niet zo gewend, maar voor deze keer maak ik graag een uitzondering, speciaal voor dich. Ja, Jos, het zijn natuurlijk veel lui die zich bemoeien met de MP-feesten, die de MP-feesten gaan bezoeken. En heel veel lui die zich verbonden hebben aan de MP-feesten. Ja, dat zijn er echt nogal gek. En dat is natuurlijk ook de reden waarom Sticht vandaag hier is. Er is een enorme verbinding. Immers de geit voor Geleen, immers de geit voor zijn ideeën en immers de geit voor alles eigenlijk wat we wilt organiseren. En we beseffen dat de MP-feesten slechts een klein stukje zien van alles wat Sticht toen even nog deed. Maar goed, verstaan je namens de MP-feesten en uiteraard wil ik toch het over vertellen. Een paar zaken waarvan we vinden dat die best omschrijven, zijn een enorme kennis van onze stad, het verleden van de stad, het wie dan ook bielijk en de toekomst. En de politiek zeer ingevoerd, kan we zeggen, de volks alles. Daar hebben ze natuurlijk plichtbesef om alles wat ze zuus moesten in vastgoedgebied op te pakken. En ik is bijzonder erin slagen om niet achtergaan te krijgen, om het verder te krijgen met z'n allen. Dus, en dat is eigenlijk een enorme aanjager. De kind gaat slecht tegen onrecht of met twee maten meten. Ja, en er is ook nog wel eens immers dat ook wel eens uit richting ons noordelijke stadsdeel. Sorry, burgemeester. En ja, dat maakt voor nog wel eens met in ons bestuur. Maar alles bij elkaar komt het altijd voldoende in een positieve drive, zonder potenties en met een enorme daadkracht. En ja, soms zit er ook wel een beetje ondeugd bij. En ook dat ondeugd zijn eigenlijk de MP-feesten ontstaan. Ofwel, ja, de aanzet van de MP-feesten komt eigenlijk een stukje voort hoe het gaat ondeugd. Samen met de boeierblazers heb je er bijeengepakt en heb je een ganse nu vlag gemaakt van Geleen. Die eigenlijk vol gepropt zat met historie, met die twee patroonheiligen in de voorgrond en in de grote hoofdrol. En dat pakte nogal chic goed, hè, Jos. De vlag dat je samen met de buurtblazers hebt gemaakt, jaren geleden, ja, dat wordt een collectors item. Dat wordt gedrukt. En dat wordt nog eens gedrukt. En er wordt nog eens gedrukt. En al het enthousiasme wat jullie hebben in de stad voor de vlag, en dat gevoel wat er lijkt voor Geleen, heeft ervoor gemaakt, Sticht met de buurtblazers samen het voortouw hebt gepakt om te zeggen, er moet nog komen. Er komt een evenement in en voor Geleen. Maar dat was wel op een bijzonder tijdstip, want ja, gans Geleen lag toen op de vod. Het centrum wordt echt groot gaat, de hele V&D gestangen en alles wat erbij zat. Er waren een paar winkelstraten en een paar cafés die het ook niet al te makkelijk hadden. En juist op dat moment zijn Veer of zijn Geer naar het gemeente gestapt om te vragen om het op te richten in Geleen en het van de grond te krijgen. Ik hoef ik allemaal hier niet goed te liggen dat dat best een uitdaging is geweest. Maar ik moet ook zeggen, we zijn nu bijna aan de 13e editie
Dus ik mag wel zeggen dat dat bijzonder geslaagd is. In juni 2007 wordt de eerste dag van Geleen georganiseerd, oftewel de Marcelinus en Petrusfeesten. Pal voor het gemeentehuis, met een kerkdienst van tevoren, een klein podium en een gansplein knatschvol met verenigingen. Alles wordt er. De voetbal, de handbal, judo, handboogschieten, alles wat ook maar een gelegenheid deed, moest zich presenteren op de MP-feesten. En dat heeft mij doen bewegen om te zeggen, ik wil bij dat club. Dat heeft me gegrepen. Ik vond het een fantastische dag. En ja, ik ben begonnen als vrijwilliger en even later sting voor de uitdaging om het huzarenstukje met Golden Earring te gaan organiseren. Ik kan me ook nog wel het bijzonder, maar dan ook bijzonder korte gesprek herinneren met toenmalig wethouder Willershoven. Verwoorden even en ja, verwoorden ook even. Joost, daar word ik klaar met, daar sting op en dan liep de boete. Gelukkig is dat later allemaal helemaal goed gekomen. En onder die leiding Steven de Vernoe af naar de 13e editie van de MP-feesten. Ik heb natuurlijk behoorlijk het verhalen te vertellen over al die jaren die we hebben metgemaakt en al die edities die we hebben metgemaakt met z'n allen. Maar ik wil er toch een paar dingen opnemen wat we hier in Geleen zoal gehad hebben. Ik zei het al, Golden Earring, Weden, Rowanese, George Baker, Models Finest, Schienthaler en de reunie van Valsplat. Maar ook Paul Elstak, Mental, Theo, Charlie, No Noise, Captain Jack, dat best wel erg moest poepen. Maar ook nog Boef, Stuk TV, Ronnie Flex en de brunch jaarlijks voor zo'n 400 man. Een spel zonder grenzen, een jaarmarkt, een jeugdvoetbaltoernooi, de uitreiking van het Johannische woord, de werk van de amateurkunst en ja, we hebben het zelfs voor elkaar gekregen om een wielerwedstrijd rondom ons evenement te organiseren en we hebben de ganse stad knatsch toegezet. En eigenlijk was het ook nog de bedoeling dat die wielrenners door de tent gingen, maar dat ging onze veiligheidscommissie net get te wiet. Open air, met een tent, hoofd open air, VIP-deck, zeg het maar, niks is te gek. En we hebben natuurlijk nog, en het wordt misschien nog wel een van de mooiste en gelijkwaardige avonden, als ik kijk door de historie, de avond, dat hebben we georganiseerd samen met het jaar van de mine. We hebben dan een geweldige klikavond neergezet in een uitverkocht huis met de mijnwerkers van Waleer. En natuurlijk onze jongens die daar op de speelden met carbon. En die heemkunde, die zich daar ook natuurlijk stevig tegenaan hebben bemoeid. Het wordt fantastisch, compleet met 2 schachten. Jongens, dat wordt echt een huzarenstukje, dat wordt echt geniaal. En om dat alles in die jaren voor elkaar te krijgen, hebben ze altijd die ganse netwerk ingezet, want dat is echt wat ze deed. Het is politiek, harmonie, waterschap, de kerk, bureau, pinkpop, scouting, schutterie, vasteloversverenigingen, bedrijven, handbal, voetbal. Ik heb zelfs de boelverenigingen voorbij zien komen. En dat is misschien nog maar een topje van de ijsberg. En kies wat er zei, we hebben nu 3 dagen lang een evenement voor jong en oud. En over, hopelijk, want dat is ooit de bedoeling geweest, iedereen in Geleen weer eens een gans weekend verbinden. Het laatste wat ik nog wil zeggen over de verbinding. Ons clubje is met recht familie te nemen. En dat is dan niet alleen omdat er van verschillende families inmiddels meerdere generaties zich ieder jaar kapot werken, maar ook omdat we elkaar door het jaar heen ook weten te vingen. En gooien en een minder gooien die en we zien elkaar altijd geër, drinken scherm, beeldscherm en dat vind ik echt fantastisch. Jos, dat is een geweldige sfeer die we hebben met ons clubje. Maar er is ook het veranderd. Heel veel is er veranderd gedurende die van de MP-feesten. Maar wat nog het meest veranderd is dat we vroeger als bestuur alle kampioenen huldigden. En kregen dan zo'n prachtig spankje van Geleen. Of een MP-spankje. We hebben verschillende in de serie gemaakt. Tegenwoordig hoeven we alleen nog maar als bestuur even dicht te gaan staan als er weer een medaille, een spankje of gedangers omgehangen is. Maar wat wel fijn is dat Peter er vandaag wel bij kan zien en niet via een krakkemikkige Skype-verbinding vanuit Turkije moet toekijken wist ik een koninklijke onderscheiding is. Maar alle gekken op een straks, Jos.
Het is volkomen terecht dat Stichting Dadelijk mocht slogen tussen al deze PG-dragers. En het is niet alleen door was allemaal gedaan hebt, maar het is ook echt oprecht door Westers. Ik gun het dich van harte. Ik weet dat ze een hele warme en bijzondere band hebt met de familie Giesberts. En vergun het dich dat van harte, maar vergun het dich daardoor nog meer. Dus namens het bestuur, namens alle vrijwilligers en namens iedereen dat de MP-feesten een warm hart toedraagt, van harte proficiat. Ivo, dank u wel. Precies binnen de tijd. Ook voor mij hebben we er nog gehad, uiteraard. Ik wil graag aan Mika vragen of er even naar voren wil komen. Ook voor dich, voor de meute. Jaarorde 2019 van Vastelovensvereniging Schoten. Dank u wel. Dan gaan we door met de volgende spreker. Dan zit hij voor klaar. Leo, gele wethouder. Ook voor de microfoon. Dankjewel Dave. Chica, Jos. Allemaal voor dich, ja. Ongelooflijke kerel. Beste jullie, Jos en ik kennen ons best wel al lang. We woonden 200 meter van Eindhoven. En Jos kwam vroeger op het fietskap bij ons langs als er nog een foto'zij ging. En toen dacht ik, is toch de man, de woont om de hoek, wie wil hij van Nederland, dat wist ik wel, maar eigenlijk weer koos ik hem niet. Maar ongeveer 2,5 jaar geleden kwam er verandering in een bovenkamertje van de corner. Kwam toen het illustre actiecomité Kom Neer en Geleen bijeen. En Jos Kremers was er natuurlijk bij en ik dacht, daar moet ik ook bij zijn. En daar hebben we kennis gemaakt, Jos, en daar hebben we ontdekt dat we de leven voor Geleen delen. En sindsdien buit die leven voor Geleen ons ook. En hebben we het ook dik over. En zo dat er parallellen in onze levens zijn ontstaan met hun eigen accenten. Maar er zit wel een lijn in, heb ik ontdekt. Want we wisten toen al samen, ook met Ruud van Wersch en in een keer nog met het andere Ruud, toen wist vooral dat het herendelingsvoorstel van de latere waarnemend burgemeester Jo Bronkers, de CDA'er, dat dat een slecht voorstel was. In Zittert zijn ze er vandaag achter gekomen, heb ik in de gezet gelezen. Maar veel wisten 20 jaar geleden al dat we dat beter niet hadden kunnen doen. Maar jij geleid over alles als eerste en weet ook alles veel eerder en kent er ook toch een grootje op terugkijken. En Jos en ik beseften toen ook al eens te meer dat we extra aandacht moesten geven aan het Geleense erfgoed. En samen steunden we toen in 1996, heb ik het over, de vereniging van oud-mijnwerkers die de Barbara-viering organiseerden en die waren op sterven naar dood. En Jos en ik samen, en eigenlijk meer Jos en ik moet ik eerlijk zeggen, zaten daar de show gezongen en een jaar later hebben we het Barbara-comité opgericht op initiatief van Jos. En het is schoon om te zien dat het Barbara-comité nog immer besteedt en die Barbara-viering rond 4 december blijft organiseren om te weten wie Geleen groot is geworden op de knuik van de koempels en dat we dat moeten blijven gedenken. En in 1998, beste u, gehoord het dus ook al, toen heeft Jos met zijn sociëteit Oud-Prins, ik geloof dat ze toen voorzitter was, en het LVK, naar Geleen teruggehaald, terug naar de Bakermat. En toen dacht ik, dan ga ik nog meteen in dat bestuur zetten, want het is de band met Geleen ook goed verstevigd en kan ik dan blijven bewaken. Dat was een verstandige zat om op die manier het Geleense goed te bewaken. Ik koos toen voor de Geleense politiek en dezelfde periode om ook dat Geleense erfgoed te kunnen blijven bewaken vanuit de andere kant. En met Ruud van Wersch samen waren we de laatste 10 musketeers die bleven strijden tegen die herendeling. Zelfs nog in 2000, 4 jaar later, wie iedereen dacht van, oh, daar komen ze weer. Toen hebben we nog over het spandoek opgehangen wie de commissie, de Tweede Kamercommissie, hier naartoe kwam op 1 april 2000, ik zal het niet vergeten. Toen waren we s'avonds laat nog met z'n drieën op en dan en alle anderen die waren al afgehouden die dachten dat het een 1 april grap was, maar dat hoort het niet, Jos. Ik vertel niet alle acties die we hebben uitgehaald buiten de gemeentegrenzen van destijds, want de burgemeester is erbij. En dan kunt u in aantekeningen weer dossier, dus dat moet ik niet hebben. Maar we hebben in ieder geval heel erg samen uitgehaald. Maar we waren ook zo realistisch wie die herendeling eenmaal een feit was, dat we tegen een zag, ja, dan moeten we in de gaten houden dat Geleen niet omgesneden. We moeten zich liever verzetten, het heeft geen zin, maar we moeten laten zien hoe Geleen goed is en hoe Geleen groot in gaat zien. En de eerste jaar hebben we dat toen een beetje aangekeken, na 2001, en daar heeft al niet zo'n groot gevul bij. Maar we waren nog allebei een beetje avondwachten. En in 2006
Toen worden verrekte bronkers, er wordt toen waarnemend burgemeester en dan mocht hij zijn eigen rotzooi komen opruimen. Toen zag hij, het is genoeg geweest. En met de vastelovend die verwacht naar de Leuven voor in 2006 een bloostig met die bulenblazers die Gelense vaan nu hebben. En het wordt niet dat het rood, wit en goud weer aan de gevels van Gelijn ging hangen. En ook nog eens aangevuld met worpen van Gelijn, met Marcelinus en Petrus Grutsch op, zodat iedereen weer kon laten zien dat er Grutsch is, dat het niet Gelijn kunt. En ik besloot in dat jaar om me weer beschikbaar te stellen voor de politiek. Toen waren we al zitterd Gelijn, om van binnen uit te kunnen wagen over Gelijn. En Jos, daar zorgde toen ook overigens in 2006 dat hij ook een stevige vinger in de pap kreeg in de politiek en in de gemeente. Want hij zorgde ervoor dat zijn LVK voor een Schaar Cox burgemeester wordt. En daarmee had je een hele duidelijke lijn en zijn netwerk rond de politiek. Eindelijk iemand van het volk, zag Jos toen, en daar ben ik van harte met de grens. En we zien ook dat het iemand is die Greutsch is, op zijn Gelense erepadje bij de Vlarissen, bij Mignon, bij de Schutterien, op al die andere plaatsen burgemeester. Dat mag ook eens gezegd worden. En Jos, daar richtte toen ook de stichting Marcelinus en Petrus evenementen op en in 2007 voorzag het eerste grote feest op de markt en inmiddels een in de weg te denken traditie die Bunt en die Lutsen Hooggelijn goed is. En Jos heeft dus heel veel betekend voor Gelijn en voor de vastelovend en daarom kreeg ik in 2016 al een koninklijke onderscheiding. En ik weet dat er daar heel erg Greutsch op is, maar voor een echte vastelovendschenk is die Piet Schiesbergs herinneringsmedaille natuurlijk minstens zo'n grote eer. En over de vastelovend gekald Jos in 1998 en 2009 hebben we het jubileum LVK in Gelijn gevierd. En ik ga er eigenlijk vanuit dat volgend jaar de 4x11 editie ook weer hier in de Wereldstad kan vieren. Dus als je Jos het op bestuur wilt houden, dan weet je wat ik te doen steekt. Angst voor een truc. En zoals het rijden over die kaartverkoop, Jos, daar moest je dan wel beter op letten. Vol is vol, de burgemeester is streng, dus niet meer kaarten verkopen dan wat er ook binnenkomt. Beste Lu, beste Jos, beste Monique, Tom, Floor, Lotte, we kunnen wel Lotte, hè, of niet? Geen Larsen inmiddels. En Laurie natuurlijk ook. Proficiat met deze prachtige onderscheiding. Namens het college wil ik toch eens feliciteren de burgemeester. Dus collega Jos Bessems is er ook. Voor zijn Greutsch op Gelijn, voor zijn Greutsch op Jos. En voor zijn Geer hier om dich te feliciteren. En we spreken de hoopboet dat zich nog heel lang dicht mogen blijven inzetten. Voor ons geweldig schoon in Gelijn, zodat we immer kunnen blijven zeggen, kom heel in Gelijn. Ja, dankjewel. Ook, dat mag natuurlijk ook. Ook natuurlijk voor dich. De jaarorde 2019 van de Zoutvoort. Ja, dan gaan we nu langzaam, vrij snel, naar de uitreiking van de Piet Giesberts herinneringsmedaille toe. En ik wil graag in de buitenmasters opmars voor de Raad van 11. Ja Jos, voordat we die Swan medaille gaan geven met rechte chansen die we hebben, eerst nog een paar woordjes om dich toe te spreken en daarvoor gaan we het verdienen op doen. En ik ga het zongerblijtje proberen. Ik of ik alles goed onthouden heb. Geboren aan de Rijksweg Noord 1959, 1 jaar voor de oprichting van onze vereniging. Gezegd dat ze ongeveer de jeugd heeft doorgebracht in de stad Vuling, dat ze rondjes gaan bij de Paterskerk, wat ze allemaal uit hebben gesproken, dat hebben ze mij niet gezegd.
En uiteraard getrouwd. Monique Klinkers. Monique. Zit neven Jos uiteraard. Om dicht ook nog steunen vandaag. En 3 kinderen, Lotte, Tom en Floor. Die ik al aangekondigd heb. Ja, Jos. Ik vroeg aan dich van, ja, noem eens geen eigenschappen op. Dus hij zegt, ja, ik ben honkvast, loyaal, eerlijk. En één uitspraak is mij bijgebleven. Dus hij zegt, ik houd niet van u die verschijnen en weer snel vertrekken. En dat is in het verenigingsleven. Maar dat is ook wie die werkt. Want toen heb ze vorig jaar, de datum is een beetje vervelend, 11 september, heb ze die een 40-jarig jubileum gevierd, die Bovitech. Dat zijn eigenlijk al genoeg. Want wij blijven tegenwoordig nog 40 jaar die zijn de werkgever, dat zijn er niet wel. Dus als we goed betaald krijgen dan denk ik. Nou, en gaan we weer. Ja, wat zijn die hobby's? Ja, dus passieve hobby's en actieve hobby's. De passieve hobby's is alles wat met sport te maken heeft. Het volgen, niet zelf sporten. Maar die actieve hobby's die zijn allemaal eigenlijk al genoemd. Dus die kent ze een aantal pleitjes vatten. Hè? LVK, MP-feesten, Sociëteit Oud-Prins natuurlijk. Vlaris, zo was de Prins best geweest. En die inzat voor Geleen. En die inzat voor Geleen, dat is me verteld dat ze rond het jaar 2000 inderdaad, ja, proberen, het is allemaal gezag om de fusie tegen te houden. Ik heb trouwens gezien of gelezen dat in 1928 ook een keer een poging is gedaan om te fuseren en in 1982 ook geloof ik. Ik weet dat toeval is, de 2 cijfers omdraaien, maar oké. Uiteindelijk is het toch gelukt, dus ja. Oké. We moeten het er nou mee doen en zo erg is het ding ook allemaal niet. Hè. Het gaat om spas en plezier. Ja, dus in 2001 werd die fusie een feit. En uiteindelijk is één ding gelukkig niet doorgegangen. Dat is het stadswapen wat ze toen hebben bedacht. De kapotgereden merel. Dat is het niet geworden. En uiteindelijk houden ze zo gaat van ja, dat Geleen moet op de kaart blijven. En alles over die vlag is al verteld. Het wapen van Geleen, Marcelinus en Petrus en het wapen van Huyn in het midden. En daar zijn die MP-feesten ook ongehangen uit ontstangen. 2007 was de eerste editie, alles is er al van genoemd. Dus dat ga ik niet nog een keer doen. Ja, buurtblazers. Vanaf 1980 hebben ze de onderwerpen gemaakt, de vasteloversgroep. En daar heb ik toch iets schwaars van gevonden. Dat is namelijk dit. De buurtblazers, die 1 keer 11-jarig bestaan, hebben die benefietavond georganiseerd om geld in te zamelen voor een school. Wat Geleen geadopteerd al min of meer in, verdenkt in Roemenië. Ja, Roemenië. Ja, en ook daar hebben de schootvaarten toen een klein rol gespeeld. Want die hebben gezegd van weer ondersteunen dat initiatief en we zien uiteraard in het midden, zien we Thijs Simons, de toenmalige president, een rolstoel heeft gesponsord aan het Rode Kruis. Ja, vond ik wel prachtig om dat eventjes te laten zien. Dat doen we dan weg. En dan zien we dat we in 1981 is er prins geweest bij de Vlarissen en daarna hebben ze, zoals ze me gezegd hebben, nog veel vrijwilligerswerk gedaan ook bij de Vlarissen en links en rechts van alles gedaan. En daarvoor hebben ze in 2015 de Hoesorde van de Vlarissen gekregen, hè? De orde van de afgebrande gasketel. Dus ja, de ene onderscheiding naar de andere onderscheiding, dat mocht met recht gezag werden. En dan natuurlijk het LVK, hoe ze sinds 1998 in het bestuur zit, als bestuurslid uiteraard. En het is ook al gezegd dat een van de oprichters van het LVK, die hier in Geleen zeg maar is ontstangen, Bert Paulussen, die heeft in 1975 de Piet Giesberts herinneringsmedaille gekregen. Een medaille die we vanaf 1971 hebben. De eerste man die hem gekregen heeft, was Huub Giesberts. Ja. En als het goed is, hebben we hier in de zaal mevrouw Giesberts. En hier zit de vrouw van Huub Giesberts. Ja, hartelijk welkom. Wat fantastisch dat je er vandaag zit. In 1974 is Bert Paulussen en toen wisten de schootvatten al dat dat natuurlijk een fenomeen werd. Want het jaar daarna, toen kwam het LVK volgens mij. 1 jaar daarna. Jo hè, 1 jaar daarna. Dus ja, hier werden heel veel cirkeltjes rondgemaakt. Dat snap je wel. Dan natuurlijk de koninklijke onderscheiding. Ik weet niet
wat je waarom je aan het lachen zit. Ik weet niet wat je gedaan hebt. Wil ik zie Jos namelijk bedenkelijk kijken zo. Ik had er niet aan een soort gegeten, wat gebeuren. Oké. Nou ja, de is natuurlijk een keurig onderscheiding niet voor niks. En daar gaan we dus vandaag de Piet Giesbertse herinneringsmedaille aan toevoegen. En Frans Teunis heeft hem vorig jaar gekregen. Hij was bij de vuurontvangst, dus zelfs in de hand kunnen schudden. Maar hij wil zich toch even toespreken en daarvoor heeft er een kleine toespraak opgenomen. En ik wil graag vragen aan Kevin of hij die even wilt afspelen. Beste deelnemers, helaas ben ik niet erbij als die prachtige herinneringsmedaille van Piet Giesberts krijgt. Maar ik ben wel even bij geweest. Ik heb tot zoveel prachtige onderscheidingen gekregen. Ik heb nog een onderscheiding. De busvoorzitter van de MP-feesten in Geleen. De bestuurslid van de LVK. De bus in het verenigingsleven zeer actief geweest en nog in Geleen. En daarvoor die verdiend. En ik ben er bijzonder trots op. Het moest rekenen dat ik dit oets in Geleen met de shortvolte heb mag ontvangen. Een hele fijne avond en we zijn een geweldige kerel. Ja, dat wordt Frans. Dan moeten we het zo oplossen. Hè? Goed. Dan is het moment nu langzaam aangebroken. Dus ik wil graag vragen aan de commissieleden die nog niet hiervoor staan. En dat is volgens mij alleen Bert Kitsen of hij ook eventjes naar voren wilt komen. Want Peter Giesberts is helaas wegens familiaire omstandigheden verhinderd. Ja Jos, ik zou zeggen, kom er bijstaan, dan kunnen we aan een ceremonie beginnen. En dan hou ik graag Peter Steps ook naar voren. Nou, normaal is het zo dat prinsen medailles uitreiken bij ons. Er is er alleen één medaille waarbij dat niet gebeurt. En dat is de Piet Giesberts herinneringsmedaille. Die wordt namelijk uitgereikt door onze voorzitter Peter Steps. En Peter is bijzonder groot, dat wij zeker dat er dicht die medaille mag aanbieden. Maar we belasten zich ook met de eervolle plicht om die onderscheiding met gepaste trots te dragen op al onze activiteiten. Peter, ik wil aan dich vragen om die zwarte medaille te pakken en die bij Jos Kremers om te hangen. Bij die medaille hoort natuurlijk een officiële oorkonde. Peter ook aan deze taak om die oorkonde te overhandigen. En tot slot is er nog het van mij. Dat is namelijk het reglement wat hoort bij de oorkonde en een lijst met alle dragers. Alsjeblieft. Officieel allemaal. En Peter, dan mogen ze nog één ding doen. En dat is even een leuntje nog overhandigen aan Monique. Monique ook van harte proficiat met Jos. Jos, ik zou graag aan dich willen vragen of ze tegen de Lino wil zeggen, bedankt wat je wilt doen. En daarna hebben we een gewoon optreden voor dich nog, namelijk onze solodans. Maar voordat we dat gaan doen, mag ze eerst het zeggen.
geen iemand wordt hier tot voor een fiesta. Maar goed, beste Ben de eerste, beste Mika de eerste, beste Schootvotten, nu van de Kloes, nu van de Werdenstad, heb ik het ganse in lucht hier gezien. Ik ben hartstikke ziek dat je allemaal zit gekomen. En ik sta niet heel erg gewenst met deze zeer bijzondere en Johan Piet Giesberts herinneringsmedaille. Om eerlijk te zijn, moet ik zeggen, heb ik wel even moeten nadenken wie heeft mij ergens in oktober belde. Waarom ik? Wat is die connectie met de Kloes en de Schootvotten? Ik woon wel in de Pietersstraat, met 150 meter vanaf die reden aan hoe het Schootvottenriek begint en hoe Prins Hebbems in residentie heeft. Maar de Pietersstraat ligt toch echt in het Ulenriek. Maar wie heeft mij in een van die vele gesprekken die we hebben gehad, goed gelachen wat de betekenis van deze prachtige voorkonde, koos je mij daar wel in vingen. Zeker ook in relatie tot de naam van deze medaille, Piet Giesberts. Want we hebben al gehad met die van Giesberts. De oude heer Piet Giesberts, oprichter van de Schootvotten, of Churchill van de Kloesbier genoemd wordt, heb ik helaas niet gekend. En moet zijn genen wel heel erg goed hebben doorgegeven, want al 3-4 generaties kind geleden al de markante Giesberts-familie. Ook ik en mijn familie hebben een zeer speciale band met familie Giesberts. Mijn mami en Jeannette, 89 en 88 jaar oud, zijn al meer dan 70 jaar bevriend. Iedere zaterdagmiddag treffen ze zich op het terras van de welkom en laten het zich dan door goed gaan. Wie 1981 stadsprins wordt, worden er nog geen adjudanten. Mijn pseudo-adjudanten worden de Chouaniers, met Els en John Schmelen, Jacques Meijns, Teddy Percé en vooral Huub Giesberts. Mijn god, wat er niks plezier gehad en gelachen als Huub het woord pakte en wie een militair vol humor staccato stond te presenteren. Als je kleinzoon Bart Storke nu op het podium zien rozen, dan zie ik er ook zo Huub in. Het verdreed rond het verlies van René, die we met de MP-feesten in 2010 vanuit Amerika nog geleden hebben overgevlogen voor een van zijn laatste concerten van Valsplat. Onze bijzondere vriendschap met Jean en Marie zee. Ook komen we niet iedere week bijeen over de vloer, maar leven en leed hebben we samen gedeeld. Wie ons Lotte wat een hele bijzondere band heeft gehad met uw leefzuster. Maar wat is dan nu die connectie met de Kloes en met de Schootvotten? Die club met die typische groene jasjes. Die zou je eerder hoort moeten zien met de naam Schootvotten. Maar ze hebben gekozen voor een andere Johan Gelijnse kleur. De kleur van Fortuna 54, hoe de laatste week weer veel aandacht voor is geweest. Op het eerste gezicht liggen er niet zoveel raakvlakken. Het geeft iets in het leven, maar toch. Wie al gezegd, ik ben opgegroeid op de Vuli, een stukje oud geleden aan de andere kant van de Rijksweg. Ging als iel en angstig manneke naar de kleuterschool van de zustertjes in de Geenstraat. Maar ik herinner me nu nog wie geweldig ik door de vastelovers ziet vond en me door een beetje zelfvertrouwen gaf. Daarna brachten onze ouders ons niet naar Oud-Gelijn op de Rijkerschool, maar naar de Sint-Kloosjeschool bij de Paats in de Carmelietjesstraat. Ook daar word ik maar een angstige geweest. De vastelovensvieringen in het jeugdhuis van de Rijkerschool vond ik het einde en verkleden duurde me te lang voordat op gewoon zich de kinderen zitten in de Hadenhof. Op zondag hoefden ze dan 3 dagen kookbopijsje niet meer goed te doen en worden de knijkertjes al nooit noemer op. Wie is puber op het oude Schweitse soort vierde van vastelovend in de Heremiet aan de Kloes. In een veilige omgeving, Polonaise en rundjes te rijden. Daar leerde ik ook mijn eerste vriendinnetje kennen. Een meisje uit de Zernikestraat. Wie mijn eerste afspraakje op zaterdag na de vastelovend op de ijsbaan van Gladenbroek, word ik krank. Het meisje stond op de straat en ik ging uit de venster van mijn slaapkamer. Maar mijn mama ook onverbiddelijk. Het bed bleef dicht. Dat heb het meisje nooit meer gezien. Natuurlijk zijn we weer met de SAP diks op uw prinsreceptie geweest en naar het oud-prinsbad in de Heremiet. En zijn we diks met de kinderen op vertrokken van de Heremiet. Ook heb ik zo'n herinneringen aan Michel van Bordragen, wie hij samen met mij in 1981 prins was. Daarna zijn een aantal lieve Kloes ook betrokken bij de organisatie van de MP-feesten, zoals Peter Steps en Ivo Schmid zit zelf bij ons in het bestuur.
Lief Zoutvatten, ik ervaar deze onderscheiding niet als het persoonlijks en draag deze dan ook op aan de clubjes waarmee ik verbonden ben. Allemaal vrijwilligers die juist wie ik niet in oeren tellen, alles prodeo doen, ongekende loyaliteit hebben en samen het praatje ingaan om onze bezoekers het schwansvuur te schoten. Zo wie de bulenblazers. In begin jaren 80 pakten we een wijkverlof voor de vastelovend om 10.000 ballonnen op te blazen in de oude en koopbrandkazerne van Geleen. We verseerden op de grote lagerdichting aan. Eerst maar een krijtje beer hoor, daar wordt iedereen door. Dat betekende dik wel dat we op vastelovend maandag of dinsdag weer moesten werken vanwege het vuile verlof wat vrijen. Dikke vriendschappen die door deze basis nu al meer dan 30 jaar bestaan. De SAP, een club die ieder jaar met een jonge prins een bloedinfuus kreeg. 2 keer het LVK georganiseerd en volle sporthal in Gladenbroek met de Belgische middag en de vroeger zelfs het huidvleesconcert met andere Rieu in de Haanhof. Heel werken jongens, met mijn jongens, wat hebben we voor een fantastische club en wat lachen we ons gaat af. De MP-feesten, dit jaar voor de 13e keer. Wie veel werk is dat wel niet? De jongens van de techniek, die ze met aanbreken op maandag met een kromme pokkels geslopen en pien aan de veut hebben. Ieder jaar 100 vrijwilligers in de weer die soms op zondagavond beginnen te buiken dat het er weer op zit. En dan het LVK, hoe ik in die 22 jaar vuil heb zien veranderen. Niet altijd voordelig. Doordat het steeds commerciëler wordt, drief ik binnen onze organisatie een beetje weg van de verkrampte competitie om degelijk een podiumplek te brengen die heel veel brengt. Dure en het ganse jaar optredens zie ik als een bedreiging voor de Limburgse vastelovend. Het contrast met de verenigingen die het podium bieden en in hun nek moet steken is soms wel heel erg wat. Pure vastelovend, geen niet over geld verdienen, pure vastelovend moet sociale vitamine brengen. Goed. Hoe hoor ik u denken, u zit toch zelf ook bij dat LVK? U denkt is toch ook ingebroken in december? Nou ja, van de medailles zijn ze in ieder geval afgebleven, want dan kunnen ze de wereld niet vangen. Overigens is de kans klein dat ik in het buurt ingebroken was, want ik heb nu mijn lunchloop achter de venster geplekt. Maar goed, mijn hart ligt ook dit jaar weer bij de samenwerking met de plaatselijke organisatie van het LVK, wie veel dat noemen. De Ries moet Margraten en de Garekiek moet Gulpen, ook allebei BCL-verenigingen, die met veel man nu aan het opbouwen zijn om vrijdag 7.000 man, dus nog het kaart meer, in het MEC de 43e LVK gaan organiseren. Ze moeten dan nog diezelfde nacht gewoon afbreken om op zaterdagmiddag 12 uur op te leveren, want dan steekt de TFAF klaar om op te boeien. En ook hier zo vatten, wat hier niet allemaal doet. Zeker uw opleidingsinstituut voor dansmodicus zoveel energie kost, maar het is ook niet even geweldig wat ze doen. Leef nu, ook al is de vastelovend er niet meer, steeds het vastelovend er niet meer zo op wie 20 jaar geleden. Ook al zijn er tegenslagen als bijvoorbeeld de Eremiet toegeeft. Toch zien we weer dat ons kinderen die in Amsterdam, Utrecht, Groningen of Nijmegen leren of werken, terugkomen naar Limburg, naar het LVK, naar de Wereldstad, naar de Kloes. Dat hoeft het er allemaal voor niet hoor. Daar steekt ook het sterke motor van de Vlaamse dit jaar voor. Nog alleen, daar komen ze terug. Ik dank de Zoutvatten heel erg voor deze bijzondere medaille. En een speciaal woord aan de IDEF. Ik dank mijn vriend van de bulenblazers, mijn vriend van de MP-feesten, mijn makkers bij de SAP en de toppers van het LVK-bestuur. Deze medaille die is voor u. En dan mijn lief Monique. Tja Monique, het kost een paar avonden op het jaar wat die doen die niet toespelen. En soms hebben we wel een schat reus op de lijn. Maar ook nu probeer ik het toch weer goed te maken. Want het is me toch echt weer gelukt dat dit jaar weer een gratis parkeerkaart is voor de LVK.
slot wil ik nog een kleine anekdote vertellen over Huub Giesberts. Ik weet niet of Jeanette me dat eens heeft verteld, of Marie-Lucie. Maar Huub Giesberts, die kreeg ik veilig, omdat er ook heel niks van ons was. Op smorgensvreugde, als ik moet werken, dan deed hij zichzelf een convocatie voor een vergadering in de bus duwen. En als hij dan s'avonds thuis kwam, dan zag ik, vanavond is lekker niks, ik moet gewoon eens lekker op de bank zitten. En dan zag je net, uw kind zit op de bank, zit op zijn vergadering veranderd. Leef nu, ik wens u allen een heerlijk zwanenvastenavond en hier de koers met Prins Ben voorop. We gaan het zeker treffen. De Schootvatten en de Kloes, Allah. De Zwerverstad, Allah. De Zwaan Limburg, Allah. Ja Jos, dankjewel voor dit schoon woord. Jos, Monique, ik zou zeggen, nu nog heel even plaats. We hebben nog één oetsmieter, dat is namelijk onze duodans. En daarna kent je, als dat gedaan is, dan zal ik je een teken vergeven, kent je Jos feliciteren. En we beginnen dan met de rood. Dus niet weglopen daar. Goed. En daarna natuurlijk hebben we nog een optreden van richtig rechts. En daarna starten we het Prinsenbal. Dus niet allemaal dadelijk meteen denken het is afgelopen, want dat is het niet. Dus Jos, Monique, ik zou zeggen, neem nog even plaats. En dan wil ik vragen aan de raad om even de spullen aan de kant te zetten, want die hebben we niet meer nodig. En dan kent de rest van de raad aan de kant gewoon staan. Dus keren de buitenmasters op Mars. Ja, dankjewel. En dan heb ik Ger en de Buitenmaas als opmaas voor onze jubilerende dansmariekes Laura en Linda. 11 jaar dansmarieke. Thank you.
Yes, dankjewel, dankjewel. Keren bieten was als opmaat. Dus Ik doe alles wat ik een show ben. Die zijn dan helemaal oude school. Ik ben zo blij dat ik de liefde ken. ja, Jos, Monique, hoe wordt het tijd voor de felicitaties? Dus ik zou zeggen, ik zal even het plaatspeelsnummer hier bij de moer. Dan hebben we hier de aanlooproute. En dan kan namelijk de rood dadelijk de stul weghalen. Voor het Prinsenbal en richting rechts. Ik wil graag aan de prinsen vragen als eerste om te feliciteren. De achter, de rood van 11 en de leden van Verlies. Henrikes komt de boot, dan start de vaste lovenstrein, komt stemming in de boot. Pak iedereen zich goed bijeen, de prins stel op voorop. Daarna de wiese schout verbrot, de vaanket in de top, dan heurst ze in de straat. Ik ben zo groot dat ik een schout voor ben. Die steht nog immer trouwens goed. Ik ben zo blij dat ik de lüge ken. Dat ik mich goed ik voor me doe. Ik ben zo groot dat ik een schout voor ben. Ik ben mijzelf hier aan de kloe.